Landgenoten, welkom op deze avond. Ja, ik heb vandaag bij mij Rudolf de Piano Deer. Je zou misschien denken, alle rendieren komen uit Amerika, maar dat is niet zo. Een piano deer van deze klasse, die komt gewoon uit Duitsland. Ja. Rudolf uit Duitsland. Ja, wie of wat is de winterkoningin? Ik zou het eerlijk gezegd ook niet echt weten. Waar kom ik vandaan? Ik weet het niet. Ik werd in een gouden wandelwagentje op de stoep gezet bij een abstract echtpaar, wat dat heel gewoon vond. En ik had enkel en alleen een paar spreuken bij me, een paar gezegdes, een paar teksten. En een van die teksten had ongeveer dus de volgende inhoud: een winterkoningin is altijd alleen. Ja, dat is. Ja. Dat is even slikken, ja, als je ouder bent. En een andere tekst was: het zwakke geslacht blijkt uiteindelijk het sterke geslacht te zijn. Dat was wel fijn. En verder: het volk kan niet zonder de winterkoningin. En de winterkoningin kan het niet zonder het volk. Die tekst, die heb ik goed in me opgeslagen. En het volgende lied is gewoon een lijflied daarvoor geworden. Queen Bee. She sees you may be her lover, but you never will recover, cause she ain't had a fight for weeks. You think you're the same, cause you got the same name, but the widow has a mobile home. Remember what I told you, she's got 8 arms to hold you, and she's never gonna let you roam. She'll tuck you into bed, then truck on your head, and wrap you as a midnight snake. So if you see a spider, don't you sidle up beside her. Why do you think the widow's wearing black? Queenie baby, pray that you may be left on your own. Nothing she'll give you, she's gonna outlive you. Cause the queenie's never gonna be alone. There's been a praying mantis, and you know why he's on his knees. He may have religion, but he's just a sitting pigeon. If a woman ever starts to tease, he won't even quibble if she had a little nibble on his neck. What a way to go. And now you've done a tonic, you've been messing with a hornet. She's a blue-blooded wasp, you know. And just as you do it, she'll inject you with a fluid that you ain't even got but none. You'll meet on the plate, but even first rate, she's gonna feed you to her 7th son. Queenie baby, pray that you may be left on your own. There's nothing she'll give you, she's gonna outlive you. That we're the weaker race.